Het is Wessavier. De goed Hilligman komt eraan. En dat betekent net al in de gedrukte voor Sint en Sint-Pieten. Ik Femke van Heinsbergen van Feestkleding Grauw had het smoordrok. Ik kan wel even stellen waar uw Sinterklaasen en Zwarte Pieten hingen. We hebben al uw Zwarte Pieten en Sinterklaasen. We gaan haast 200. En het scheelt een beetje per weekend. Maar krijg volgende week is een heel druk weekend. En dan is het denk ik toch wel 3/4 door uit. Voor het complete plaatje kun je bij Ans Veenstra in Nijbeets teruchten. Zwarte Pieten pakken inclusief schmink. Ze had Joert ook al een klant. Dit is onze hulppiet die al gaat kijken of de kinderen hier in Friesland er klaar voor zijn. Want morgen komt de stoomboot binnen met de echte Sinterklaas en zijn echte Pieten. Femke en Ans hebben net het idee dat de Zwarte Pieten discussie botspielt in Friesland. Ze hebben het liekendrok als oren jaren. En Piet is ik nog altijd zwart. Vol vernemen ze dat mensen de klein volle letter opheljen. Dat is misschien wel door de discussie. Dat men het Sint-Nicolaasjournaal afwacht en de intocht. Van hoe ziet Sint-Nicolaas en zijn Pieten, hoe zien die eruit? Dat het wat later op gang komt. Veenstra docht al 12 jaar kleinverhier en smink. Ze denkt dat er genoeg animo voor Sinterklaas en Zwarte Piet bleef. Ze leveren het boppedat het complete pakket. De hulppieten komen binnen in hun gewone kleding. En dan gaan ze zich omkleden in hun pietenkleding. Daar hangt een pak. En dan smink ik ze. Maak ik ze helemaal klaar met pruik en alles. En dan gaan ze de deur uit naar hun feestje toe. Deze helppiet is er in alle gevallen klaar voor. Dit Sinterklaas maar komen.